Al rond 150 jaar maakt het Hellema koekjes in Halm. Het bedrijf is hier begonnen en is net van doel om weer wij te gaan. De mensen die er werken komen uit omjouwing en het bedrijf sponsort lokale verenigings- en ontwikkelings. Hellema had Jippe Vjattels in Noord-Eerst-Friesland. En dat geldt terreins voor de meeste bedrijven. Zei ik voor de Noord-Nederlandse draadindustrie in Dokkum. De bedrijven zijn verknocht onder de regio, en al binnen er grote uitdagings. Het is een moeilijke regio, ondanks dat de omstandigheden hier best goed zijn. Je hebt hier ruimte, je hebt hier geen files. De grond is goedkoop, je hebt hier goed personeel. Zit je toch met je klanten zitten een eind weg. En dat is een groot probleem. De bereikbaarheid van Noord-Eerst-Friesland had altijd al een probleem west. En zal ik altijd een probleem blijven. Al is er al rond hier een hut om werken om het beter te matchen. Destijds had Wiegel de dikke Heerenveen oud van elkaar box voor u. En nu met Noordwest aan Gent en de Herkomel oud. Ja, dat betekent een enorme verbetering qua bereikbaarheid. Zowel voor u als bedrijven qua transport, maar ook voor mensen die hier werken. Die binnen een kwartier er op werk of uit huis. Voor de meeste bedrijven is verhuizen net echt een optie. Ze zitten verst in deze regio en binnen er eens wiens mee. Doet de Noord-Nederlandse draadindustrie een paar die verlien verhuizen moest uit de binnenstad van Dokkum, wie er even sprake van verhuizing naar het zuiden. Hoewel het economisch voordelen had, hadden ze het toch net dien. Er spelen toch argumenten mee van we hebben hier goed personeel. We wonen hier zelf. Dus het had nogal wat voeten in de aarde gehad als we echt naar het midden van het land zouden zijn verhuisd. De bedrijven hier willen graag zitten blijven waar ze zitten. Maar dan moet er wel geïnvesteerd worden in de regio. De overheden moeten daarbij net zien naar het binnenhalen van nieuwe bedrijven, maar vasthouden om wat er is. En de bedrijven binnen reden om te investeren. Ze verwachten dan wel van de overheden dat die de kansen aangrijpen. Het gaat heel goed, maar tot een bepaald moment waarvan wij denken van jongens, laat de vogel net over het net vliegen. Want als er een kans is, die moet je dan echt pakken. Want je kan net wachten in je let op orenplan en dan in je letter denken dat diezelfde kans er nog is.